Welkom bij een nieuwe aflevering van Never Have I Ever. Ik sta vandaag hier met... Jean. En... Ler. Leroy. En Leroy en Isham zijn neven. Ja, toch. En we gaan het lekker gezellig maken. Ze kennen elkaar, dus dat wil zeggen, als de ene liegt, zie je het aan de ander gezichtsuitdrukking. Dus... Ik ga direct weten wanneer hij liegt. Dat willen we. Ja. Dus kijken jullie goed naar je gezichten. Maar voordat we van start gaan, ik weet niet, gaan we eerst kijken hoe ze hun gezichten gaan trekken. Let's go. Op drie. 1, 2, 3. Easy. Mooi, we hebben het ijs gebroken. Dus we gaan nu lekker van start. Jullie kennen de regels, never ever ever. Er zijn 2 rondes. De persoon die als eerst 5 keer I have heeft, die is dus de loser. Kunnen we van start? Sowieso. Ja, wel. De eerste vraag. Nooit heb ik ooit geen onderbroek gedragen tijdens een avondje uit. Ja. Mooi man. Alleen thuis draag ik geen onderbroek. He's got a point. Lashes. Ja, ja toch. Ja, soms moet het een beetje ademen, maar het is wel nodig. Dat snap ik. Vrouwen hebben het ook. Hey. Nooit ben ik ooit naar een stripclub geweest. Zie je Lucien al? Ja man. Ja, wel. Toen ik jong was, hè? Nooit heb ik ooit een valse naam doorgegeven. Ik denk dat iedereen dat heeft gedaan, hoor. Wat is je valse naam? Mijn roepnaam gewoon Bucky. Maar waarom Bucky? Mensen denken ook dat ik echt zo heet. Bucky? Mm-hmm. Ik heb ervan dat Mattie van me gaat. Gewoon echt niets. Me ook gaat, Bucky. Bukte je een keer? No. Hey yo, what the fuck? En dan was ik Bucky geworden. Dus ik kan je zelf doen, maar ik vind het wel mooi. Nee, nou. Voor jij naam, Bucky? Ja, Bukwa. Boy, ik had geen roepnaam, man. Ik zei gewoon... Nee, maar geen roepnaam. Of valse naam? Ja, ik gebruikte mijn roepnaam als mijn valse naam. Oh, oké. Okay. Ja. En jij? Ik zei gewoon eerder van, ik draai die tori meestal toch. Ik zei gewoon van, ik ben een mattie van hem. Weet toch? Of ik ben gewoon een oom van hem, zo. En dan moet je je stem gewoon hoger zetten, weet toch? Ja, zodat je een beetje ouder leek. Ja, dat is je valse naam. Ik heb geen valse naam, man. Daar heb ik niet. I have. Hè? Maar ja, nee, dat snap ik het niet. De vraag is, nooit heb ik ooit een valse naam doorgegeven aan iemand. Als je dat niet hebt gedaan, dan is het I have never. Shit. Zo. Een erbij voor deze. Nooit heb ik ooit het toilet van iemand anders verstopt. Deze story moet ik weten. Deze story moet ik weten. Dus ik was op een vissa, toch? Je kent die Neptune vissa, toch? Dus dat was die eerste bij een mattie van mijn thuis. Ga zijn naam gewoon noemen, Kenji. Dat was stik poepen. Maar ik zie van, eigenlijk had ik het niet verstopt, maar het toilet was gewoon gebroken. Dus ik probeerde door te spoelen. En dat ging dat niet. Dan heb ik hem van, breng een emmer. Maar ik zie het niet genoeg. Kijk, dat ben je niet buik. Nasty. Ja, dat is eigenlijk niet verstopt, man. Ben je ooit vergeten door te spoelen toen je bij iemand anders was? Dat is een goede vraag. Ja. No comment, next question. Nee, dat niet. Zo nasty ben ik niet. Meestal, kijk. Ik doe het gewoon thuis. Ik kan het nergens anders doen behalve. Of bij mij. Behalve thuis. Of bij hem. Ja, ja. Je voelt je thuis. Oh, maar is dat verstopt eigenlijk? Het toilet was gebroken. Nou, het wil niet doorspoelen. Dus wat? Het is verstopt. Shit. Niet mijn schuld. Dat jullie maar. Ja, dat zou ik doen. That's nasty. Ik ga door met feestdag. Zeker dat je een aantal mensen die dachten van, wie is dit? En dan zo is het net, want ze hebben me exposed. That's just rude. Nooit heb ik ooit een bericht verstuurd waarna ik daarna meteen spijt van had.
Ey. Nou, hij laat het toch. Denk aan het al keren. Ik ook, man. Natuurlijk niet te erg, maar boy. Of soms je appt iemand, maar dan heb je geen zin, heb je direct spijt van iets. Mm. Ja, dus dat. Maar dat is het I have for you. Ja. Nobody begin lee, man. Wack. Dit is sowieso I have. Nooit heb ik ooit de tandenborstel van iemand anders gebruikt. Niet zo trots. Nooit. Hij was ready. Mina, dat is aan dat mijn moeder heeft me altijd geleerd. Ik wil dit een keertje doen. No. Dat is me wel over. Ik weet precies hoe welke van mij is. Je weet toch, ik hou het ook. Apartje, weet toch? Mina, poten naar de tranen. Laat ik poten ze ermee. Je weet toch? Als ik niet heb, gebruik ik dan die voor mijn vinger of zo. Ja, ik heb een IF gezegd. Nee, ik heb IF never. Wat liggen niet? Nooit heb ik ooit iets uit de winkel gestolen. Nooit, minder voer. Hé, hou je mond, man. Nee, ik zeg dat. Geen kogum, geen nee, iets. Nee, niks. Yeah. We hadden het ook erover, man. Een keertje. Nooit, minder voer. Wel, kom eens als ik maar voor, man. Boy. Meer gewoon kogum, kakastoner, maar. Boy. What? Nou, ik praat voor jou, man. Ik zat daar aan mijn voer. Denk chip zelf, man. Loco met. Ja, maar ik. Je moet gewoon niet lekker zijn, vind ik. Nou, maar ik moet gewoon niet lekker zijn. Ja, maar. Nooit heb ik ooit iemand die ik kende in het openbaar genegeerd. Ja, man. The fuck. Shit. Fuck, man. Ik ben er niet trots op. Zo, is je. Als we geen oogcontact maken, dan groet ik je niet. He's right, you know. Maar dat is onbeschoft. Nee. Nou, ik hou er echt niet van. Ik denk, dat is te persoonlijk. Laat maar. Isham? Ilassie. Dus je moet je lemmetje. Lemmetje? Shotten. Direct. Ai. Oh. Dat was dus de eerste ronde. De eerste ronde is voorbij. Isham heeft verloren. 1 staat tot 0. We gaan nu naar de tweede ronde. Zijn jullie ready? Ja, easy. Ja, man. Deze keer gaat hij voor die zijn spannend. Nooit heb ik ooit betaalde seks gehad. Dat vraag je. En ik heb niet zelf betaald, dus. Wie voor je betaald? Dat is van me. Dat is het. Is nog steeds betaald, toch? Maar, wacht even. Hij wordt het. Hoe? Arjen Diamond? Hij was like, hey. Dat is Pablo en. Hey, toch? Ik word daar. Ik was like, waarom niet? Naughty, naughty. Nooit. Heb ik ooit mezelf verschut gezet toen ik indruk probeerde te maken op iemand anders? Verschut als? You embarrassed yourself. Ik denk, Shing. Ai. Gewoon omdat je iemand anders. No. Mijn detection. Dat liever doe ik gewoon niet. Ja, toch? Maar dat soort dingen gebeuren niet met opzet of zo. No. Maar het is nooit gebeurd. Oké. Nooit heb ik ooit de partner van mijn vriend gewild. Nooit. Van mijn vriend? Een friend. Hé? Dat gaan we aan mijn boy. Ja, dat is. Ik weet het niet, man. Het is gewoon. Ik weet het niet. Jonge heren, je weet toch? No. Maar het is sowieso niet. Het is wel dago. Ik ben er niet trots op, maar. Nee. Het gebeurt, deze dingen gebeuren. Klopt, deze dingen gebeuren. Mm. Maar ben je erop ingegaan? Nee. Ik had hem wel gewoon normaal gezegd van. Hey. Je weet toch? Ja. Itranga. Hey. Ja, dus dat, tot daar, maar verder niet. Nooit heb ik ooit op het laatste moment een date afgezegd. No. Kom altijd aan mijn woord. Afspraak is afspraak, je weet toch? Ja. Meisjes doen dat meestal, toch? Woef woef.
nooit ben ik ooit in iemands DM geslipt. Ja man, ja. Waarom niet? Hoe niet? Jij ook toch? Of ja, gewoon geslipt. Geslijt. Geslijt. Ja. Nooit ben ik ooit in iemands DM geslipt en toen hebben ze me geblokkeerd. No, no, no. Ze hebben me wel op zien. Dat doen we. Maar geblokkeerd gaat dat ver. Waarom zou je dat doen? Gewoon, je passief, tak maar echt. Hoe ver? Ik dacht, ik was binnen. Nooit heb ik ooit een voorwerp gebroken en erover gelogen dat je niet ervan op de hoogte was. Oh ja. Vroeger toen ik klein was, mina had ik. Nee, dat heb ik me ook waar mee over. Mina zou het doen. Maar ze is erachter gekomen. Nou. Oh. Nice. Je bent goed wat je doet, man. Ja, sowieso. We've got a badass over here. En bij jou? Boy. Zelfde ding, man. Het is gewoon vermeden. Wacht, dus ja, dat je het hebt gebroken en dat je hebt verlogen. Ja, maar... Ik was het niet. Ja, dus dat. Oké, nooit heb ik ooit een wedgie in het openbaar moeten weghalen. Ja. Woe! Maar lazier, hè? Ik was shot. Oh my god. Deze is echt een goede vraag. Iedereen wel eens. Leroy. Ja. Je hebt verloren. Ja, geen stress man. Zelfs moet je gewoon die L pakken. It's a lesson. Oké. Okay. It's a tie. En we moeten die tie verbreken. Holy shit. Dat gaan we doen door middel van een vraag te stellen. De eerste persoon die I have heeft gezegd, what is the loser? En ik tel tot 3, dan pas geef je antwoord. Yes. Goeie vragen, hè? Nooit heb ik ooit wiet gedaan. 3, 2, go! Vroeger. Smoke weed every day. Nooit heb ik ooit ecstasy gedaan. 3, 2, 1. Oké. Nooit heb ik ooit gesnuffeld in de badkamerspullen van iemand zonder dat deze het wist. 3, 2, 1. Zeg! Nooit heb ik ooit gelogen over mijn leeftijd. 3, 2, 1, go! Nooit heb ik ooit een shirt van een vriend van me geleend en hem nooit meer teruggegeven. Nee, dat vindt meer. 3, 2, 1, go. Leroy! Dat vindt meer. Ja, hangt alleen maar skinny niggas daar. Ja, girl. Kijk hoe groot ik ben. Nee, yeah, maar oké. Zo, Leroy. Je hebt verloren, boy. Wat nu? Isham, moet je een challenge geven? En een spang challenge, Isham. Ja, een spang. Die jongen van me gaat kaneel shotten. Is dat het, toch? Easy work. Ik kreeg je water hier dan, no? Ja, ja. Maar na dat alles... Doe het even. We gaan aftellen voor jou. En 3, 2... Wacht. 3, 2, 1, shot go. It. Het kan niet. Jeetje. Er is wel nog erin, hè? Er is nog erin. Mooi. Ik dacht je niet zo'n choke. Ja, dat is in dat film. Ik had echt gehoopt dat je niet zo choke. Ik dacht van je niet zo van gaat. Ik draag gewoon, man. Not bad. Dat was de challenge. Isham, je bent de winnaar. Sowieso. En daarvoor nooit krijg je de super ribbon van Supreme. Lekker.
Never have I ever winner. Armin naar huis fietsen. En de winner is. Ding. Oké, en dat was het voor deze aflevering van Never Have I Ever. Dank jullie wel, het was heel gezellig. En ik zie de kijkers. Volgende keer. Huh? Ja, dan. Doei! This is another Supreme production. Supreme TV.